zie net dat ze helemaal één keer staan. Klaarstaan. Want ik denk dat we eerst zo zeggen van weer deze gaan zitten. Ja, ze, weet je wat zo fijn? Dus iedereen gaat weg. Ze gaan nu met pensioen. Veel leuke dingen doen. Doe je handen omhoog. Doe je handen omlaag. Doe je handen omhoog. Doe je handen omlaag. Juf Ineli is blij. Ze krijgt nu lekker vrij. Wij zeggen met een lach. Ja, allemaal graag. Met zoveel plezier, elke dag opnieuw, met de school binnen ging. En misschien met nog veel meer plezier naar huis ging, maar dan denk je, ja, altijd op. Dat is ook altijd wat te doen, nee, dat zou kunnen. Maar ik heb daar heb ik diepe bewondering voor. En als ik dan omheen kijk, en ik hoor ouders, en ik hoor oud-ouders en oud-leerlingen, dan ben ik niet de enige die die bewondering heeft. Dus hartstikke mooi dat je vandaag bent. Heel fijn, en dat is voor de kinderen misschien even goed om te weten. Je bent niet alleen gekomen, maar dat zou toch wel heel vervelend zijn geweest. Je man, maar Henny. Ik moet er even in komen, als mijn naam heeft of niet. En dan zit naast Henny, daar zit de dochter Odile. Heel goed, hè? En dan gaan we naar de andere kant van juf Ine. En Anne Fleur is ook niet alleen gekomen, haar vriend Maarten is meegekomen. Zij vieren gaan kijken en er is nog iets heel bijzonders. En we hebben het ook geprobeerd, maar A, er was geen tijd en B, het geld ontbrak. Maar juf Ine heeft nog een dochter en die heet Kimmy. En die woont helemaal in Amerika. Nou, en dat is wel even doorzwemmen. Ze hebben gezegd, nou, daar gaan we maar niet aan beginnen. Juf Ine houdt van wandelen samen met mij, samen zingen Kelly. Juf Ine, lekker spelen. In de
zandbak. Ze is sportief en fietsen. Je hebt in de heel wat bedankt als het geheim is met aan je vriend. Juf Ine is lief. Nu ben je vrij, nu kun je wandelen. Juf Ine, wat jou dat doet. Wat jammer dat je weggaat van school gaat. Hallo. Juf Ine, jij houdt van groen en van water en van fietsen en wandelen. Het is jammer dat je van school afgaat. Ik ben niet de winter, sinds die
in the party, something hella in the south, something we're not into it.